Halveren komt niet in mijn jargon voor. En ik vind het, laat ik ook dat er nog bij zeggen. Ik krijg wel eens een beetje de indruk dat dat ook een soort geloofsartikel is geworden. En juist van een partij die het pragmatisme hoog in het vaandel heeft, ben ik niet gewend om geloofsartikelen voorgehouden te krijgen. Ik vind dat ook buitengewoon onverstandig en onnodig polariserend. U kreeg ook nog een sneer, want hij zei, ja, oproepen tot halveren van de veestapel werkt alleen maar polariserend, onnodig. Nou ja, onze inzet is natuurlijk bekend. En fijn dat we nu, Remkes zelfs ook zegt, dat de veestapel kleiner moet. Maar dat is niet wat hij zei. Hij zei, het is onnodig polariserend om dat de hele tijd te roepen. Nou, wanneer heeft u het voor het laatst gehoord? Nou, het was uw punt, toch? U heeft het de hele tijd herhaald, ook bij de boeren. Onze inzet is inderdaad bekend. En, maar u zegt het nu niet meer? Nee, nu niet. Maar kijk, je werkt van stap dag tot dag werk je aan de uitvoering van een coalitieakkoord. We hebben een afspraak gemaakt om daarin verder te gaan.